En dames en heren, van onze Tatjana Simic gaan we nu naar onze volgende kandidaat op de Very Important Brabanderdag. En wat ben ik blij dat hij er is. We hebben hier Emiel van het duo Rob en Emiel. Emiel, welkom in onze prachtige studio. Ja, dankjewel. Ontzettend leuk om hier te zijn. Jullie draaien nu op dit moment een nieuwe theatershow door heel het land heen. Ja, klopt. Hoe heet de theatershow? De theatershow heet Das Sterk. En het is een titel die we hebben bedacht omdat we dingen laten zien die mensen sterk vinden, bijzonder vinden. En zoals mensen nu bijvoorbeeld zitten te kijken, denken van nou, de presentator van vandaag lijkt verdacht veel op de kompion van de gast die er nu zit. Dat is sterk. Dat vonden we al een sterk begin. Dat is sterk. Ja. En is het een leuke theatervoorstelling? Het is een ontzettend leuke voorstelling. Wat heel uniek is, is dat de voorstelling niet één, niet twee, maar drie helften heeft. We hebben dus de eerste helft in het theater, dan hebben we pauze, dan hebben we de tweede helft in het theater en vervolgens gaan we nog na de tweede pauze door in de foyer tot in de late uurtjes. En dan kunnen mensen dingen vragen, gaan we met mensen op de foto, we laten nog wat dingen zien. Echt heel misschien bijzonder. Kunt u het iets bondig houden. Kunt u ook in het kort vertellen, wat is nou echt het leukste moment in de theatervoorstelling? De derde helft. De derde helft? De derde helft? Nee, de derde helft waarin we ook dingen laten zien en uitleggen en dat is echt leuk. En waar gebeurt die? In de foyer. Ongelooflijk, dames en heren. Nou, wat zijn we blij dat hij er was. Emiel van Rob en Emiel. We gaan door naar onze volgende gast, maar eerst even naar de commercial break. Tijd voor de derde helft. Fijn dat je er was. Hallo!